graag eens beginnen. Ik wil jullie natuurlijk hartelijk weer welkom heten. Jullie zijn er weer, dat is al hartstikke goed. Ja, we hebben jullie uitgenodigd voor een actie in Rotterdam voor vandaag. Nou, sommigen weten het al. Wij gaan weer terug naar Zadkine. Ja, dan gaan ze weer even vestigen. Wij zijn daar 2 weken geleden geweest. 2 weken geleden zijn we daar geweest. Toen ging het niet echt heel goed. Het ging goed, het was een leuke actie. Maar wat wij krijgen signalen te horen van schoonmakers, dat zij worden daar geïntimideerd. En daardoor zijn zij bang geworden. En daardoor durven de schoonmakers daar niet te staken. Wij hebben hier 2 collega's van Zadkine, misschien kunnen jullie staan. Tavares en Boeka. Hele dappere schoonmakers die, ondanks dat daar gewoon ja, intimidatie plaatsvindt. Zij zijn niet bang en gaan zij toch staken. Want zij vinden het ook heel moeilijk om al hun andere collega's ook mee te nemen. En wij hopen natuurlijk en we weten dat zij op jullie steun kunnen rekenen. Of niet? Ja. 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 Dus wij gaan weer terug. Wij pikken het niet. Wij hebben speciaal hiervoor, en wij flyers laten afdrukken. Ik zal er even een paar opslagen gaan. We hebben er genoeg. Ik zal eventjes een paar op laten gaan. Kunnen jullie kijken wat erop staat? Kunnen jullie even, als jullie door willen geven, als moet ik aan iedereen even een paar geven. Nou, hier staat in het kort, er staat erop verwoord, zeg maar, wat, ja, waarom wij daar naartoe gaan. Ja? Jullie moeten even doorgeven, dan kan iedereen het zien. Ja? Ik zal heel even voorlezen. Nee, maar jullie moeten even doorgeven. Ze hebben gehoord dat de werkgevers nog niet willen zeg maar, bewegen. Dat werkgevers nog eigenlijk onacceptabel eisen op tafel blijven houden. Ze houden vast aan hun eisen en we hebben wel even wat toegegeven, maar ze blijven gewoon vasthouden. Simpelweg omdat zij jullie geen overwinning gunnen. Simpelweg, ze zien dat jullie alleen maar sterker worden. En ze zien dat als wij nog gaan winnen en wij gaan winnen, dat jullie steeds sterker en sterker worden. Dat jullie de macht in de schoonmaak straks overnemen. Aan de kanjers die hebben gezegd, ja, als zij nog niet ja gaan zeggen tegen onze eisen, dan gaan we naar staken. Ja. Toch? Ja. En we hebben natuurlijk meer kanjers nodig. We hebben meer mensen nodig die ook gaan zeggen dat zij niet meer accepteren dat werkgevers blijven vasthouden aan hun domme eisen, domme voorstellingen. Dus vandaar dat wij ook moeten blijven knokken. Wij knokken voor elkaar, maar we knokken ook om elkaar. Wij moeten elkaar binnenhouden, maar wij moeten elkaar ook binnen zien te krijgen. Wij zijn een groot familie. Wij delen wat wij hebben met elkaar. Natuurlijk leveren jullie wat in. Natuurlijk zijn de lonen niet altijd op tijd. Maar we zijn 1 groot familie. En soms is dat nodig om een stapje terug te doen. Soms is het nodig voor je eigen waardigheid, voor het respect, om te zeggen, nu neem ik met weinig genoegen om het groot binnen te halen. En als het helemaal fout zou gaan, stel je voor dat het helemaal fout gaat lopen, dat wij niks binnen gaan halen, dan hebben we wel gestreden. Dan hebben wij het niet opgegeven. Dan hebben we geknokt. Dan hebben we laten zien aan heel Nederland dat wij dapper zijn. Dat wij geen konijntjes zijn, maar leeuwen.